We gaan naar Ketlik Mildam. De buienrader krijgt de lik. Maar waar of geen waar, de heer van Oxenfurt docht zijn entree. Ja, prachtig. En een mooie koets. Niks, joh, neem maar zitten. De heer van Oxenfurt is een rieke man uit de stad en die komt naar dit dorp om daar een mooie rieke boerendochter op te helpen en het dorp verzetten dus in. Want deze dochter had al een hele oren jongen op het eer uit het dorp. En uiteindelijk zullen ze waarschijnlijk daar ik wel mee van trokken. Maar er worden al je leren en listen betocht om deze indringer uit de stad om die weer voor te krijgen. Is toch zeker broekelijk in het dorp? Hij hem geen fatsoen leert? Hufters! Wat is je geen meisje? Wat had dit te betekenen? Het is een oud stuk van Molière, Monsieur de Pourceaugnac. En dat is geschreven in 1650 als ik het gehoord heb. Dus het speelt om 1650 in. Terug Erik Vos is daar een Nederlandse versie van maken. En die is in precies 24 jaar geleden is daar een Friese versie van geschreven. Terug het oud toneeladviseur Piet van der Zee en zijn vrouw Trientje. Het moet me, meneer, dat de persoon van jouw kwaansje hier zou ontvangen wordt. Ik vreeg jou vergiffenis uit namen van uw hele dorp. Ek in Ketlik wordt het te bar. Kijk, jij de held van het eten net. Gelukkig kan de ploeg te lonen in de plaats van een van de spelers. Ja, het is een komedie, een prachtige komedie, maar een aardig verhaal met al je intriges. Ik denk dat er een heel soort leidje valt. Joen is de première van de heer van Oxenfurt. Morgen en Freek wordt het nog spelen. Dat wil je erbij wijzen, dan gauw boeken.